De vorm zou zijn vertrokken. De 101 daar is de nummer 58 weggeduwd, Monique de Vries. En dat kost Monique wel zijn eerste tweede positie, wel lastig worden op die tweede plek. Door de 217, Anneke van der Duin. 398 en 93 Renate Elverwijk. En aangelopen op de 217, Anneke van der Duin. En de tweede positie, Renate Elverwijk. Dan krijgen we 383. Nummer 10, 58, Monique de Vries. Nummer 17. En dan krijgen we de 388 van de Stanneveld. Stanneveld is het, sorry. 193. En van Fanny Uiterwijk en aan de leiding. Hier hebben we nog de 58, maar hier komen de eerste bronnen weer aan. De 217, Anneke van der Duin. Dan hier de nummer 1 van Ramona Hostraat en de 398. Dat is dan Renate Elverwijk en Monique de Stanneveld op de derde positie. En hier wordt straks als eerste afgevlakt. De 217, Anneke van der Duin. En dan op die tweede positie, ja, Renate Elverwijk, het mooiste meisje van de Dorendeveen. En dan op die derde positie, Monique de Stanneveld uit de Schoonoord. De 828 is ook binnen. Sonine van de Vinnen. En de 193, Fanny Uiterwijk is er blijven staan, wordt even geduwd door haar dochter. En die gaat terug naar het rennerscultuur. Dan hebben de jongens hier wat gevoeld.